de man hier went in Drachten en we komen produceren op feesten en partijen. En het is gewoon een gouden kerel, hè, maar met hart op een goede plak. Het is echt een man, hij zei het zelf, ik mij markeert niks, want ik heb een hart van goud. En dat het ik, die man is zo goed als ballen. Dat alles van je, werkelijk weer. Echt. Ja, nou dat is in je woord. Echt. Komt ze vaak zien of gaan we praten met hem om? We gaan praten met hem om, het is zelf zo, hij komt zo 2 keer in de week bij ons te eten, te warm eten. Ik ken hem al jaren. Het is echt van een liedjonkje al, wie in de wedstrijd weet een begrip natuurlijk. De heu. En wie ongelooflijk, die man iedereen kent hem. Werk maar komt te jongen, eigenlijk is in Drenthe, neem maar op. Iedereen zei wel eens een keer, heb je je vriend niet meegenomen? De heu? Ja, dat is geweldig. Van het begin dacht ik wel van, nou waar is deze man? Maar Hoezo? ja, een beetje een aparte hapsnurker, hè? Maar nee, hij is echt een heel lieve man. Nou, ik ga hem ook al eens een keer benoemen in een van mijn vestjes, dus dat vond ik al prachtig. Dus toen kwam hij met het geniaal idee om een vestje van Henkie te schreeuwen. Nou, en je stemmen mij snel niet hoort. En we zullen dus best even doen. Ja, van Henkie. Spontane actie. Ik dacht door mij. Ik heb zelf, ken ik Henkie net heel goed. Maar wij hebben met de Roeghouwer documentaire ben ik voor het eerst in aanraking geweest met Henkie. Toen hebben we daar bij hem op de sloop wat dingen opnam. Bij de clip van Als iets is moeilijk, dat wie bij hem op de sloop ik. En hij komt ook wel vaak bij optredens met zijn harem. Dus dat is altijd gezellig met Henkie. Dus ik doe graag mee. Hij is altijd onderwijs van Lemmer onder ziel. Of stappen maar auto's of een mooie brommobiel. Sigaar op de lippen en de smaal van eer tot eer. Die ruus drukt de knuffelbeer. Ik ben Henk Huizinga en ik autosloperij in het Tellen. Ik zit 40, 50 jaar achter dat ding al, ja. Ik zit hier al 30 jaar in het Tellen. Ik kan in grote gas zitten, in een bier zitten. In Bedaard heb ik daar het moutfabriek naar zitten. Heb ik een prachttitel. Meer feesten naar ieder vergeef je. Ik ben 2 keer zitten in de tweede klas. Leo Wiersma van Griet zit ik bij mijn klas en zo. Dus, ik geniet van het leven. Ik ben morgen ook wekker. Ik ben altijd met blied ook wekker. Met de kampoertje, die jonkte wat met blied dat beetje jaren. Dus, ja. Ja, het verhaal van het singeltje is eigenlijk heel makkelijk. Henkie Heu is een man die, dat heb ik al eerder zijn, die in het skroot zit. En die komt regelmatig bij Stijn op werk om spul te brengen. En op een gegeven moment zei Stijn te mij van ja, Henkie zit je man een feestje gaan, maar wat jou is een man. En ja, ik zei, doe haast ooit een keer het noemerke maken skroot. Daar komt Henkie van een stukje in. Wie maakt zijn noemer voor hem? Ja, en dat is eigenlijk het hele gebeuren, want Henkie zei, ik hoef niks. Ik hou het wat mijn hartje begeert, zei het er altijd. Maar zo een noemerke van hem, dat had er nooit verwachten. En dat hebben we ja, de Germe Stijn voor hem schreeuwen. Dus dat is eigenlijk het verhaal, Willem. Ja, het is een machtig mooi meisje. Het is Henk is Henk. Hij is aan de ene kant zakenman, aan de andere kant is er ook wat roeg. Hij gaat eerlijk en ja, elk weekend moet er een feestje daar. Dat is gewoon, ja, en dan krijg je heerlijk een biertje met hem drinken, gezellig met hem zitten. Het is gewoon een noffelijk meisje. Het is een autohandelaar, vooral in onderdelen, een autosloper. Had mooie sloperijen, maar hij is ook wel wat makkelijk. Ja, hij is ook wel wat makkelijk. Er zit een oude verderop en die zit er al 3 maanden op. Ja, die zit er al 3 maanden op, denk ik. Dat is Henk. Ja, ik ben in de studio geweest bij de studio van Emiel van Hoenekop in Ljouwert. Daar hebben we met Jeroen, de gitarist van Hoenekop, die had het opnam. Ja, we hebben het vrienden van Henkie meenam. Klaas Henstra, de Rising Star, zeg maar, van Machine Height. En ja, Roel en Marty, dat ben vrienden van Henkie. En die houden vrij, die meiden waren wonen. Nou, de tekst hier had ik zelf kunnen en ik ja, redelijk gauw kleren gaan zitten. En ik schreeuw dat deuntje hier in de kop. En ja, dan is ik zomaar even binnen maar een hakbaltje, meisje en kleren rest. Echte vrienden, Trines en Klaas en Roel en Marty en Stijnland en Papperland, ja super. Trines neemt me altijd een heid, heel vaak neemt hij me heid. En ik eet al die tongetjes bij Roel en Marty. Ja, nee, super meisje nu. Ik ging een feestje en luister, ik had een muzieksetje dus, en je pakt een microfoon en papa begint een verhaaltje eraan. En je bent dus jong. Ja, en toen werd het er weer. Ik vond het mooi. Ik wist van niks. Mijn zoon wist het wel en die vertelt me juist alles. Die had mij niet geheim van mij, maar die had het verteld. Dat vind ik mooi, ik het net best. Dus,
Ik hoop het er bovenop in de top. In de Friese, materiaal moet er in de Friese top 100. Wat in de top 100? Ja, in de Friese top 100 moet erin. Ja, dat is zeker. Ik kom die jongens die het maken. Ja, nou, en ik kom mijn sponsor dat het er maar in komt. We gaan een feestje van de week bij mij Vlendwijk Sneen. Praat een mooi feestje. Ik denk dat een zonteman weer. Ik zei, het is niet een familie. Hier had 10.000 schuld op de bank en de andere 2 ton op de bank. Dus zijn we bijna alle gelijk. En dat vind ik mooi. Centen kan je dan niet schelen. Dat is mooi dat het uit liefde wordt. Zo. Nou zo, ja, dat was op het tweede keer, want je had 2 keer je feestje gehad. De eerste keer moest er even in de gele taxi naar het ziekenhuis, want toen werd er onwel. Toen hebben we 2 weken alleen op snijden midden het feestje gehad. En dan gaan we presenteren. En Henkie is een man die had altijd een snuffert hebben. Maar toen werd het snuffertje even stil en toen werd er even, op een mooi Fries woord, maar dat is een flabbergasterd. Toen werd er even stil het mandje. Ja, dat had hij net verwacht. Hij vond het machtig. Maar het moet draaien worden en het moet opnieuw in de Friese top 100 natuurlijk met de Christ. Het moet, en ik denk dat het onder de, dat weet ik niet dat het wordt zijn, maar de piraten zullen pro draaien. Dus dat kan wel eens een piratenhitje worden. Nou, dat zou ik geweldig vinden. Dat zou ik voor Henk ook mooi vinden. Maar akkerdijs toen wie zien ricket ik wat op erin. In de gele taxis, lampen het bloed niet in. En hij 2 dagen mocht dus Henk weer eens in ontjes staan. En in Wikke weer een bierke had. En in Wikke weer een bierke had. Ja, beste mensen willen voorpiekeren. Nou Henkie, kom er maar in. Ik mag oude feestje, live muziek en dit en dat, wat zangers en dit en dat, ja. En wat springen op tafels en wat doen ze, ja. Ja, ik mag wel een feestje, ja. Ik ga het redden en het is al je wel, dus lag net een weekend toe, ik net in een feestje, ja. Nee, ik heb niet eens heel wat over me, denk. Nee, echt niet. Henkie, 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 heu. Dat is dus de maat die zijn alles op een treu. Er is geen weekend, dat is Henkie net een feestje niet. Je lijkt mij piratenhits. Ik ben los op ieder feest. Henkie, heu, dat is een beest. Ja, omdat ik vaak zei, hoe is het heu? Ja, dat is een spreekwoord, dat ik misschien net waar, maar ja. Maar ik kan even zo'n heutje mee zeggen, dat is Henkie Dief.